Goeie. Laatst die in het over fietsen in Friesland. Dat allitereert lekker, maar als je het over uw provincie als recreatiegebied hebt, dan ga je toch echt over varren in Friesland. Dat wetter waarin we varren had jet is nog wel eens bevezen west en dan kon ik langs de Alsteden rijden, maar dat is nu oer. We kennen nou enkel op varren. De ultieme vorm daarvan is vanzelf waar dat discussies nog mee aan de gang binnen. Oude historische vrachtvervoerders ombouwd tot supersnelle jachten. Mooie traditie. We varen er alle jaar efter, dus het is smoordruk op het wetter. Varren is minder eenvoudig als dat je op de wal denkt. Zeker als je massaal op het wetter binnen in een grut verskaat of varren wordt. Van de subplanken rond het 4 miljoen plezierjacht, maar we dus rekening houden met elkaar op het wetter. Daar ben regels voor. Maar die kennen de meeste mensen net. Je gaat een ingegeven vaarbewijs nodig voor de beroepsvaart. Skippers van een jacht boven de 15 meter of van een hut voor een ding, die moeten een wat eenvoudiger vaarbewijs hebben. En het zou goed wezen dat we nou ook een vaarbewijs krijgen voor elke nier op het wetter, zij les nemen. Ja, zo'n had geen aan ervan dat Lietse band die dan net eens lezen kennen, wel een boordje in de orenkant van een markt zullen kennen. Zo, 10% van de lui die op de dik rijden, die vinden dat verkeersregels makkelijk worden voor oren en net voor haar binnen. 20% had altijd vast te volle haast en gong, wat nog meer ongelukken veroorzaakt. Die 10% geldt ik op het wetter. Regels bij veroren en rekening houden met elkaar, dat doet ze net om. 20% die vat viesten te hut. Dat laatste is helemaal net nodig. Uit zijn de beroepsvaart kan je toch krek op het wetter restig ondwan. Maar oké, ik ga akkoord met een vaarbewijs voor elk, als er in steen zo dat je even de hand naar elkaar opsteken als je elkaar zien komen op het wetter. Liek als jij iets. Door dat gevoel wordt het namelijk minder gevaarlijk. En dat je dat net doet, dat je dan nooit weer op het wetter komt.